Hallo lieve vriend, de blessing is meest vorig. Nu krijg ik als wie wanneer we deze video opnemen. Ik ga hier met Julio en Regine. Julio en Regine zijn die wat een video topstellen doen voor deze Säajen. Ik ga een beetje met je arbeiden over het meeste gaan Säajen doen. En wanneer we een video van jou vandaag im Internet zijn, voor ons is dat zo bozig. Maar voor zo'n mensen wat dat doen, die arbeiden stunden dooraan wat we niet moeten zijn. En deze kleinigheden, dat dat alles zo fijn toepassen is. En dat doen ze nu ook aan de blessing. En we zijn ons zeer dankbaar dat ze zo'n Säajen zijn voor ons. Want je, bloß mal omdat je weiter kennen, dit zijn een paar zum Beispiel wat ik rangeven niet op de video opgesteld heb en honderden andere plotische video's van David Types. Het bijzondere aan dit is dat we nu in deze tijd zijn van coronavirus en waar veel mensen niet reizen kunnen. Ook zij kunnen nu niet reizen. Zij zijn al meest 4 maanden dat ze niet kunnen thuis zijn. Normaal, wanneer ze zijn arbeid worden er wenigstens 2 screens op een pantalla zijn en geraad deze. En ze worden meer zaken gaan met wat ze arbeiden. Nu zijn ze zeer en bloß het neidigste gaan ze omdat ze deze arbeid doen niet kunnen. Maar ze hebben al even op 80 stunden arbeid neergedaan. En dat is nu daarna nog middag, 2:30 middag. En de video is meestvaardig, maar ze schweiten nog zeer. Ze hebben een paar minuten gegeven dat ik dit kon gemerken, dan waren ze weer arbeiden. Ben Mario met de video eruit zijn. En wenn wat moeten ze zo te laat op de laatste stunde meest dagen naar arbeiden. Dat is, wenn ze moesten wachten dat Pedro heeft je erklärt, wo een audio gemischt wordt. En wat Pedro dat is gedaan heeft, dan moeten ze dat wat Pedro gemerkt heeft, op dat hier en dat een video merken dat dat toepassen deed. En dat het een fijnetje file heeft. Zo, omdat dit toepgesneden worden kon, er zijn ruim 150 tracks, maar dat zijn dus bietetjes video's wat toepgesteld zijn. Dat zijn even over 100 tracks wat toepgesteld worden en jeder einer moet krijgen op de kleinste miniseconde op een rechter steht hanje geschoven wordt, de klein met smak gemerkt dat het toepassen deed met dat andere en dat het een fijnetje file heeft. Du musst in je dag gemerkt, wo dat zal uitloten, wo de Eberschrift zal zijn, wo een Bibelvers nennen zal en al zo'n kleinigheden, wat alles zo bozig evalueert en dat is maar een paar minuten, maar du zijn al met 60 arbeitsstunden bijna en meest al die 60 arbeitsstunden alle in deze week. So, een grote applaus voor Julio en Regine. Ik loop al mes aan mijn arbeid, maar wij willen dankbaar zijn dat ze nog een paar stunden uithalen voor ons en dat de ganze wereld een wunderbare Säajen krijgt. Ik vrees me dat zoveel mensen metgemerkt hebben. Wanneer ze denken, zij hebben al zoveel stunden gearbeitet, maar omdat dat graviert wordt in Canada, Mexico, States, Belize, Paraguay, Duitsland en Bolivien, toen moest jeder einer weer thuis, even van de over 30 Sängers en Spielers. Dan moesten alle ook stundenlang in een studio zitten, den camerareich opstellen, den microfoonreich en dan gelijk dat eenmaal niet. So hier zijn al honderden en honderden, wanneer al 1000 over 1000 stunden arbeid neergegaan in dit project, waar we alles te vertellen. So ik geloof, God die hier dafür en we hebben onze plotische Welt zien.